Bij de Elfwegentocht wordt 2 weken lang bezocht zo min mogelijk vervoermiddels te broeken die op fossiele brandstof rieden of varen. Het plan is om in 2020 met de tocht de grens over te gaan. Dus we hebben nu weer jonge mensen vragen, hoe kunnen we nou een tweede versie weer oorst dan deze eerste keer. Er zijn nu zo'n 100.000 Friesen hebben meedoen. En eigenlijk willen we de volgende keer wel wat groter hebben. En dan hebben we besloten, wij willen dit proberen met Drenthe, Grains en Friesland. Naast fossielvrij vervoer willen de initiatiefnemers nog een oordworsem doel onder de tocht keppelje. En dat is dat we een aantal weken plasticvrij leven willen. En plastic dat leeft steeds meer in Friesland eigenlijk. Er zijn steeds meer mensen die krijgen een hekel om plastic. Waarom zit alles in plastic? Dus we gaan in 2020 bezieken, kunnen we daar iets van doen? Als startering op de tweede Elfwegentocht komt er takkenmeer een tour langs steden in de deelnemende provincies om het idee uit te dragen. Bezoekers krijgen daar voorlichting over het evenement en met fossielvrije vervoermiddels uitproberen.